Opnieuw meldingen van kogelregen. Gisteravond rond 11:30 ontving de politiecentrale, ik zeg gisteravond, maar dat is dinsdagavond, rond 11:30 ontving de politiecentrale meerdere meldingen van een schietpartij op de President Romero Betancourt Boulevard. De politie ging natuurlijk meteen de situatie opnemen en er lagen een grote hoeveelheid hulzen op de weg, evenals 2 voertuigen met kogelgaten. Dat was allemaal in de buurt van de Versaillesweg, een straat die daar in de buurt ligt. De politie sloot een groot gebied af, er werd onderzoek gedaan. Ook moest de politie naar de Alto Vista-weg, eveneens in de buurt, waar nog 2 hulzen ellingvogel werden gevonden en een voertuig kogelinslagen bleken te hebben. Het is niet de eerste keer dat dergelijke kogelregens op Curaçao voorkomen. En het lijkt volgens de krant of het ook alleen maar toeneemt, het vuurwapengeweld. De krant doet ook een beroep om daar harder tegen op te treden. Want er zijn natuurlijk veel gerichte acties tegen wapenbezit. Maar dit soort zaken zorgen voor heel veel onrust in de samenleving.